Thank you very much. Muchas gracias. Vémonos. Leçon pas colubel Quant meus de goves Wacht bij zoa. Dit is de K-route en Sa sluit de Spaanse televisie sneurt haar live-uitsturing van Lied Internationaal aan. Maar de winnaar Luan Stefan uit Bretagne. En dus spietig genoeg net mooi Yildau. Drie reportages in deze K-route. De Frieske band Yildau ging naar de Spaanse havenstad Sichon om mee te doen naar Lied Internationaal. Een verslag van deze reis. Wat bezielt Seert Nauta, in de Frieske muziek geen onbekende, om uit het ska te stappen en een eigen theatershow te brengen? En een verslag van de Nederlandse braasbandkampioenschappen van het Aroene Weekend in Grains. Altijd weer bijzonder. Doet het bestuur van het Frieske Lied, Signe Lien, een internationale versie van haar Songfestival organiseren voor wie Friesland de Lieds. Dat kon nooit wat worden. Te ambitieus en te ingewikkeld om te organiseren. Maar de sceptici van Doe die hebben ongelijk gekregen, want Lied Internationaal is nou een begrip in Europa. Orgens nu wordt het voor de 9e keer alweer houden in het Noord-Spaanse Sichon in Asturias. En voor Friesland die de band Yildau mooi. Annette Huisman weer erbij en docht het verslag. Señores, con ustedes Sonia Fidalgo y Nacio Varillas. Ladies and gentlemen, introducing Sonia Fidalgo and Nacio Varillas. Muy buenas noches, damos la bienvenida a esta 9ª edición del Lied Internacional, un festival de la canción en lingües minoritarias europeas que estamos encantados de celebrar en Asturias, gracias a la iniciativa del Gobierno del Principado y a la Fundación del Lied Internacional. Neer ben ik al elk zal dicht bij mij. Dieren mooie dieren nooit. Yildau bestaat uit Yildau Bielsma van Waardem, Yildau Hoekstra en haar broer Jan en zus Marije van Blauwhoes, Paul van Dijk van Warkum, Abel van der Laan uit Waardem en Richard Riemersma van Driels. Hey, de Oldenhoven. In mei wonen ze het Frieske Songfestival Lied dat nu maaien ze achter de presence jaan in Gijon en moeten het opnemen met zijn 10 andere groepen die zongen in haar minderheidstaal. Wie zijn eigen dressing room? Dat cool. Je wist wel passie. Ja, ik ging een code instellen, maar helemaal naar je koffers, dus naar je gieten. Ildo en Ilde die hebben al die teksten in elkaar zetten en dan wie ik al een beetje een idee van een melodielijn. En ja, we hebben eigenlijk misschien beiden hebben wij of misschien trein eigenlijk hebben we proberen om dat een beetje vorm te geven. You prefer in a center of stage? In a stage I'm not alone. Also, other Yildau is here. Ja, 2 Yildaus. Ze kennen elkaar van de vooropleiding zang aan het conservatorium in Zwolle. En beide kiezen ze uiteindelijk net voor de muziek als professie, maar voor orthopedagogiek en doktersassistent. Dus net alleen ga je hem dezelfde naam, maar je hebt ook een beetje dezelfde route en keuze maken. Ja, nou ja, dat is ik wel waar het veske ik hoe giet. Ja, je passie volgen. Ik al maak je soms misschien een wat verstandigere keuze. Je belooft wel altijd het viewer feelen van, van wat gewoon je droogveer is. En je kan best van beide kanten brotten dat je en gewoon werk en gewoon de muziek ernaast houden. Dat kan al ja.
Het Laboral Ciudad de la Cultura is een enorm complex, justjes boeten de stad. Het lijkt het heel oud, maar is oorspronkelijk gebouwd onder Franco in 1948. Nijmaken oud dus. Nou zitten er kunstopleidingsdoens, muziek en theater, maar ook techniek. En het Laboral het grootste theater van Asturië. Zit ik gewoon de boel? Ja, denk maar om, maar. Ja. Behalve een wedstrijd is Lied Internationaal vooral ook een treffen van verschillende minderheidstalen en culturen. Dat is ook een politiek en cultureel statement, maar de muzikanten moeten het waan. En maar welke andere bands ben je hem in de kunde aan, Paul? Nou ja, Duitsers. Ja. Duitsers. Ik weet, du weet, wie weten dat doet weten dies. Ik weet, du weet, wie weten dat doet weten die. En wat heb ik nog meer? Pool? Ja, Pol. Ja, nee, dat wie rusten. Wie rusten. Oh, rusten wie dat? Ja. Ah, één pot maar nee. Zit hem eruit uit. Tonen Ginevra shoot voor wajna. No kin lit tonen shot. Schon diemon ponna Brengt mensen niet bij elkaar en dan maakt het eigenlijk helemaal niet uit wat voor land dat komt of welke taal dat spreekt. Nou, muziek dat verstaat iedereen. Dus dat is echt universeel. Dat is gewoon wel leuk om te zien omdat dat gewoon ik echt zo is. De jongens jouwt Ildo een extra optreden in Castrillon. Ze zongen een cover van Elske de Waal. En dan is het sneeuwtje. Nou moet het gebeuren voor het publiek en de bands. We move on to the seventh performance. Representing Frisia, we welcome the group Ildau with their song Fire. Ja, het komt heel goed. Ja, dat vond ik wel. Ja, I agree. Ladies and gentlemen, the winner of Asturias 2012 Lied International is Liwen. Chilau, chuchu muchu, etre kroche na kroche, les on pas Ik ken me in dit geval wel achter, ik sta er wel achter het oordeel van de jury. Ze had er echt wond, vind ik. Ja. Krijgt van dat we hierheen rond zijn week van, wat maken die punten nu het we hersteld zetten en het gewoon super goed. Dus we zitten hier echt te stralen en maar die band, het is weer één groot feest, dat is echt super leuk. Ik ben in Vier en hier in de oude hervormde kerk hier achter mij is aanstaan een concert van Tseert Nauta. Tseert Nauta is geen onbekende in de Friese muziekscene. Hij wie onder oren een van de mooie oprichters van de klezmerband Die Goyim. Maar hij speelt bij de Kast en bij Reboelje. Maar nou voert er eens een keer wat helemaal voor hemzelf. En schreeuwt het liedprogramma Rijk en Beroemd. Hey
Dit is een lied voor vrouwen, dus dames luister goed. Er is iets met stoere mannen wat u even weten moet. Ooit is u verteld niet op het uiterlijk af te gaan, maar doe dat in het vervolg maar wel, ik raad het u echt aan. Wat bezielt iemand om met een soloprogramma te beginnen? Heb je dan geldgebrek of aandachttekort? Of is er dan echt helemaal niemand meer die nog met jou samen op een podium? Ik weet het niet. Ik ben van jongs af aan eigenlijk al in de muziek bezig. Maar ja, altijd een beetje op het tweede plan, op de achtergrond. Ik heb altijd een soort maai en voororen muzikanten spelen. Muziek schreeuwen, componeren, arrangeren, maar ik dirigeren. Ik heb muziek opgenomen. Ik kan ze gek net bedenken, als er muziek in zit, dan ben ik erbij. Ja. Er zijn wat cd's van verschillende artiesten wat ik on mij werken heb. Een aantal flyers van programma's waar ik op dit moment of mee bezig ben of mee bezig geweest heb. Mijn eigen programma zelfs, waar ik mee dwaande ben. Ted Roosendaal, waar ik mee op stap geweest heb. 2 producties, daar ben we nog met de laatste voorstellingen bezig. Ja, en voor de rest cd's, boekjes waar ik om mij werken heb. Nou ja, en wat vroeger natuurlijk mijn grote item weer, dat wie die gooien, dat ik hier mee spelen heb. En dan is er een soloprogramma. Ja. Hoe kan dat zomaar? Nou ja, dat hield van mijn hele leven een beetje. Alles is tafel. En in dit geval wie het zei, ik hier druk mijn muziek maken. Maar opeens weer er een kredietcrisis en een bankencrisis. En toen ging het opeens een stuk rustiger. En op dat moment, ja, dan had je opeens tijd om weer eens wat andere dingen te doen. En zo kwamen eigenlijk een hele oude liefhebberij, het schreeuwen van veskes. Daar hield ik opeens weer tijd voor. En ja, uiteindelijk, ik werd bij Tafal, waar ik vreeg om ergens een aantal veskes te jongen. En toen dacht ik, ja, dan kan ik mijn eigen repertoire mooi van broeken. En ja, zo is het een beetje begonnen, een beetje raal ingaan, want ik vond het zo leuk om te doen. En ik merkte dat de meesten in het publiek dat ik heel aardig vond. En ik dacht, ja, die heeft ook meer mij. Ik wil mijn publiek vermaken of boeien. En of ik dat nou toch de tweede violen te spelen, letterlijk en figuurlijk, of dat ik de jonger ben die dat in zijn eentje docht op dat moment, dat maakt het voor mij net uit. Het is een druilerige middag en ik loop wat door de stad. Heb vandaag maar vrijgenomen, want ik heb het druk gehad. En terwijl ik hier wat doelloos door het winkelcentrum loop, merk ik dat het best wel druk is, want het is weer uitverkoop. Nou weet ik ook wel uitverkoop. Hey, tegenwoordig salewinkeliers, dat zijn retailers en dat zijn er best wel veel. Met mooie praatjes sturen ze met een kluitje in het riet. Maar dat zijn wel middenstanders en nee, retailen doen ze niet. In principe, natuurlijk, dat doet iets van het publiek. Maar ja, dat doet ik iets van die eigen. De mens is ijdel. Kroeps net samen op een podium. Er zit altijd iets in van, kijk mij nou. Daar ontkomt net aan. Ja, hoe beroemd wil je worden? Of eigenlijk, hoe wil je beroemd worden? Nou ja, als het op Geertse manier moet, dan hoeft het voor mij niet. Laat mij dan maar gewoon mijn liedjes zingen. Moest ik ooit nog ergens vechten, dan zou het de Sahara zijn. Want soldaten sneuvelen bij bosjes en dus niet in de woestijn. Ik heb heus wel idealen, maar ik wil nog lang niet dood. En als ze op je lopen schieten, dan is dat risico vrij groot. Ik vind het heel knap en ja, fantastisch hoe die man dat brengt. Echt heel mooi, leuk. Kon je hem het nou van tevoren? Nee, ik koos het nou net. Nee, maar ik weet tegen een scherg, dat zie je. Denk je dat hij rijk en beroemd werd? Beroemd vast, maar rijk nooit. Jeannette?
Nou, daar is het type niet naar, heb ik het idee. Wat vinden jullie ervan dat hij nou een solo-programma had? Ja, dat vind ik heel mooi dat hij dat nou doet. Maar het is wel voor hem ja, een hele, ja, hoe mag ik dat zeggen? Hij maakt hem wel weer meisje. Ja, ja. Slag het dat, denk je wel? Denk het wel. Denk het wel, ja. Ja. Want het leven is wel kort, maar dat is niet wat er aan schort. Het gaat erom hoe dat je het doet, het gaat erom hoe dat je het leven leeft. Dat is wel heel aardig aan het Seattle-innig, vind ik. We gaan terug naar de Nederlandse braasbandkampioenschappen in Grace van Aron Sneun. Acht dirigenten, 8 korpsen, een zeel vol enthousiaste braasbandliefhebbers, een jury in een sletten hok en een complexe compositie. Dan heet het over de Nederlandse braasbandkampioenschappen. Al jaren komt de top van Nederland naar Grace om uit te maken waar Nederland vertegenwoordigd zal op het Europees kampioenschap. En van de 8 korpsen komen er 3 uit Friesland. Wij van de K-route winnen wel benijd hoe je zo'n wedstrijd nou beoordelen. En waar keer dat nou beter vregen als zo'n Jon de Haan. De Haan, dirigent, componist en vorig jaar nog jurylid, kregen dit jaar als 5e Nederlander de prestigieuze Buma Brass Award voor zijn creëren van de blaasmuziek. De Haan is van het begin eigenlijk al bij het hele braasgebeuren, de braasbandgebeuren betrokken geweest. De allereerste keer in 1981 was hij dirigent van Soli Deo Gloria. En die had het toen ik won. Hij is met name in de braaswereld, de harmonie, fanfare en braaswereld, is hij bekend als componist. Hij is gewoon een veelzijdig muzikus. Ik vind het een hele eer van een organisatie als de Buma. Dat is een hele grote organisatie. Met zo'n 20.000 auteurs en componisten bij ons binnen. En als je dan deze award krijgt, dan ben je vereerd. Doet de Haneman een voorspelling teweeg? De reputatie van de band een beetje kennen en hoe het er nou voor staat, denk ik dat we net een Friese kampioen krijgen. De Engelse componist Martin Ellerby kreeg de internationale Buma Brass Award. De 8 brassbands spelen zijn compositie Elektra. It's a difficult piece to judge because I've not made it very easy for the judges because there's very little information in the score about what the exact metronome marks are, and it's open to a lot of interpretation by the bands and the conductors. So it's a test actually of style for the bands and then of taste for the adjudicators. Dat is inderdaad de jurybox, zouden we dat nemen. De jury zit daar om de orkesten te beoordelen. En heel onbevooroordeeld kunnen ze daar dus de partituur volgen. Zonder dat ze zeggen wat er op het podium gebeurt. Dat leidt alleen nog maar aan. En zo kan je werk doen op een fantastische manier, heel geconcentreerd. Wij weten niks. Nee. Wij hebben voor onszelf gewoon een volgorde, band 1, band 2 enzovoort. Een kort vraagje, maar even. Ja. Ben je met een beetje op tarret? Ja, we zijn er helemaal klaar voor. Hoe reed je nou tafels aan kampioenschap? Nou, we gaan flink studeren en wij zijn al de Noordse dezelfde kant uit en het hoeven niet. En we hadden echt een mooie voorbereiding aan, dus we hadden er zin in.
Ben, tevreden? Ja, ik ben dik tevreden. Ja, dat was een mooie uitvoering volgens mij. En reactie van het publiek weer goed. Top 3 is zo hartstikke mooi wezen. Dan ben ik dik tevreden, denk ik. Ja. West in eerste instantie op les, dat is van hoe is de opvatting, begrijpen ze het stik. Dat is de eerste West op les. Daarna natuurlijk, er zijn een heleboel facetten wat op letten wordt. De zuiverheid, hoe is het samenspel van de band, hoe is de klank van de band, hoe is de balans van de band. Is het ritmisch al heel goed voor elkaar. Het allerbelangrijkste is inderdaad de muzikaliteit. Tenminste, voor mij staat dat altijd voorop. Jou weer nu te schroeven. Oh ja, dat wordt lastig. Ja, nee, zo goed is mijn Fries nog niet. U ging helemaal uit uw dak. Ja, nou ja. Ja, het is geweldig om op zo'n podium te staan en met zo'n band die er gewoon vol voor gaat. Ja, dat is een stuk ontlading ook natuurlijk, hè, na al die weken voorbereiding. Het is prachtig. Schoonhoven heeft gehaald 93 punten. Schoonhoven voor de derde keer kampioen. En de woordzang waard maar 1 punt minder, tweede. Dit was de kaartje voor deze week. Na week daar Sylvie mooi singer-songwriter Hille Stellingwerf naar de Grote Prijs van Nederland. Want hij staat er in de finale, dat is in de Melkweg in Amsterdam. Billy the Kid is een nieuwe jeugdtheaterproductie die nevens mij regisseerd wordt door 2 jonge acteurs van eigen kweek. En wat het 24 jaar Friesland Pop de Friese muziekscene bracht. Want ze bestaan er 24 jaar. Dat na week. Van nou bedankt voor het zien en aan het aan.